hartje vangen. Waar zitten die onderdoekers? Alsjeblieft, ik wil alleen nog met mijn jongen weer waarom. Nee, het oors. Ik wil namen gaan. En ik wil weten met die vrouw en het iets zo goals maar niet maken. Nou? Dan moet hij ook die hebben. Familie hat grote roze Milchkanne und milchiges Fleisch. Erzähl mal. Oh, maar ik ken dat ik van jou regelen. Mielgevlees. Dan val ik. Hij weet echt de naam en adres van die onderdoekers. Nou? Waar zit ze? Alsjeblieft, doe me dat net hoor. Alsjeblieft, doe dat net hoor. Alsjeblieft. Het is haar adres. Of die zoon. Goed. Het is een heel lang verder. Leidse eerst. Nummer zoon. Mooi. Oké, nou mijn jongen weer waarom. Nein, wir haben eine Adresse gegeben, aber wir wollen auch das Adresse von der Gosse und Gilde de Vries. Oh, doe me Keine dat. Adresse von Gosse und Gilde, kein Sohn. Oh, alsjeblieft. Dat ben een van mijn vriendin. Dat ken ik net wel. Ik jou het adres. Stop, ik jou het adres. Bij Friesje Waantjes. Noorderrijn. Kijk nou mijn jongen. Alsjeblieft. Nein, kein Sohn. Mijn jongen. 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 Ik heb hem zo goed verstoppen. Oh, lieve God. In de hemel. Jou me alsjeblieft mijn jongen weer op. Was goed op hem. Oh.